Het verdwijnen van het molkwotum Takkemier dreigt het min uit te pakken van de Frieske natuur. De boeren kunnen dan vrij melken en dat brengt volle meer op als de vergoeding voor agrarisch natuurbeheer. Er is ook heel veel grond wat gewoon goede grond is, gebruikt voor natuurbeheer. Die grond zie ik nog wel weer teruggaan richting de echte melkproductie. Omdat het keerpje van molkwotum een soort yield kostte, wie het voor een soort boeren onttrekkelijk om een pad van het loon als vogeltjeloon te broeken, dat een vergoeding noerstjit. Maar dat leidt aan zijn oors als het molkwotum verdwijnt. Die kosten die vallen in 1 april 2015 vallen die weg. En daarmee is het kosten- en batenverhaaltje van het een en het ander anders. De provincie regelt het agrarisch natuurbeheer en betelt de vergoedings. Deputaire Kramer is net benauwd dat alle vogeltjeloon nou opofferen wordt voor de molkenproductie. Jonken het molkwotum binnen nog allerlei orenregels, met name stikstof en nitraat, maar ook bouwregels en zo, die te voorkomen dat een al te grote groei van de veestapel net in de reden loopt, maar meer als je de experts leeuwen, maar zo'n 10 tot 15%. En ik denk dat we dat wel onkennen in dit land. De dreigende problemen kunnen opgelost worden als de consument meer betalen wil van natuurlijk produceren molken. De grote uitdaging is ervoor te zorgen dat niet enkel boeren en oerheden harder voor inspannen, maar ook de burger als consument. En het zou mooi zijn als initiatieven, als het boerengilde nou docht, dat men een paar cent extra de liter melk betalen krijgt voor het feit dat men actief een gruisvogelbeheer doet. Ik denk dat er een merk voor is en ik hoop dat ik slagjes zal, want dan genereren boeren zelf een stuk inkomen zonder dat de oerhiet daartussen zit. En ik denk dat dat de zaak eigenlijk sterker maakt.